De Noordelijke Luchtscouts vinden de vleenkosten van de airstrip in Drachten te heeg. Ze uiteren joert hadden zwaar bij de gemeentepolitiek voor Smellingelaan. Bij de eerste keer vleen van dit seizoen. En ja, deze scout is nog te jong. Hij mag alleen nog het vleentug skiermaatje. Maar deze scouts maaien joert voor het eerst zelfs het vleentug besturen. Het lijkt me wel heel leuk. Ik verwacht dat ik het geweldig vind. Echt heel veel zin. Het lijkt me echt gewoon heel leuk om gewoon in de lucht te zijn en dan gewoon Drachten te zien in het klein. De Loftscouts, de drones, bestien trein hier, maar hebben al zwaar genoeg de toekomst. Daarom zoek ik de politiek uitnodigen. De club wil stiepen van de gemeente, want het vleen, maar de scouts, is te duur. Dat is op dit moment €10 en dat is ongeveer de helft van wat wij per lid moeten betalen aan de vliegkosten. Dus we zouden graag zien dat de vliegkosten omlaag gaan. En we bestaan als groep nu 3 jaar. We zouden ook graag de aandacht erop vestigen dat we een eigen plekje willen. Een eigen clubhuis, om het zo maar te zeggen. En net nog minder zwaar genoeg de kosten. Mogelijk is er een privatisering van het vleenveld komende waai. Dat zou het vleen nog duurder worden kennen. En dat brengt het vleen-leertraject in gevaar. En we hebben nu geregeld dat we 2 keer in het jaar kunnen vliegen. Ja, dan wordt het misschien 1 keer of misschien 1 keer in de 2 jaar. En dat zou zonde zijn, omdat het zo'n mooie mogelijkheid is wat Drachten heeft.